De meeste teksten die gaan ook eigenlijk allemaal een beetje over plekken of reizen die ik al heb gemaakt of nog wil maken. Call Me Down to Ohio bijvoorbeeld is eigenlijk het enige nummer wat gaat over een plek waar ik nog niet ben geweest. En dat was dan ook geïnspireerd door allemaal liedjes in mijn platenkast die allemaal over Ohio gaan. Crosby, Stills, Nash & Young hebben nummer over Ohio, maar ook Randy Newman. En een plaat van Lamb Chop of The Low Anthem. En ik vond het heel erg leuk om te zien dat er gewoon in al die decennia lang toch over Ohio werd geschreven. En dat gaf mij een soort van gevoel van, oké, dan wil ik daar ook misschien wel een keer naartoe. Het was ook een beetje geïnspireerd door een droom die ik die week had gehad. Want ik zing dan ook zo, It's easier to run when they're all gone. En dat is een beetje het gevoel wat je hebt in een droom. Dat als je achtervolgd wordt door de politie of door hooligans of whatever. Dat je zeg maar veel minder hard kan lopen dan dat je daadwerkelijk zou lopen. Weet je wel, alsof de zwaartekracht je soort van tegenhoudt. Dat was een beetje de samenkomst van die droom en het eventuele verlangen, want misschien is het helemaal niet leuk daar, om naar Ohio te gaan. En Ohio, staat de reis al gepland? Of, Nee, nog niet. Ik stel het toch nog maar een beetje uit. Er kwam ook eigenlijk toevallig heel veel slecht nieuws binnen over Ohio sinds die plaat uit is. Dus ik weet niet of ik me daar naartoe moet voegen, want misschien roep ik dan het onheil over mezelf af. Maar ik stel het gewoon nog zo lang mogelijk uit, denk ik.